super lekker toch? Hakt wel hier. Ja, ik heb stampot boerenkool. Ja. Als ik wel een hoofdmoot krijgt, dan zou ik er moeite mee hebben. Ja. Maar dan gaat het altijd ten koste van de kwaliteit wat op het bord ligt. Heel spannend. Welkom bij Tafel 18. En doe wienen er nog treien. Michiel, 37 jaar, uit Lauwert. Evert, 48 jaar, van Warkum. En Gesina, 51 jaar, van Grauw. Dit binnen de trein finalisten in uw ziektocht naar de beste amateurkok van Friesland. Zij zullen met elkaar dat laatste pad van de strijd omgaan en stenen nou voor de moeilijkste, de zwiste, de dreigste opdracht ontnota van Tafel 18, de finale. Vorige week zeggen we hoe Michiel, Evert en Gesina toch de jury ongewiest waren als de treien allerbeste amateurkoks van Friesland. De optelsom voor het nijgerucht van Vliene Wieke en het haatgerucht van de week ervoor joeg de trokslag. Van Brenda, Leo en Dirk moesten waski nemen. De treien finalisten kunnen haar tarieren op de laatste, allerzwierste opdracht. De stongen van vorige week tel net met mij. Alle meters staan weer op nul. Dit prachtige servies, dit kleer voor de winnaar. Alles hing het nou af van de finale. In dit finale werk zal het allejaar gebeuren matten. Ja, die finale opdracht, Ipi, hoe ziet die de krek uit? Wat moet ze doen? De kandidaat die met een trijgong kleermeidje bestaat uit een vakgerecht, een haargerecht en een eigen setje. Met een bijpast winarrangement of ze maakt heel creatief wezen. Iets oors, een bierke of. Ja. Denk heel breed. Moet het nog een bepaalde betingsten voldwaan? Ja, we blijven zeggen, in de groente kan je laten zien dat tijdstip van het jaar is het. Hè? We zitten nu in een hele mooie herfstperiode. Dan wil ik ook eigenlijk de herfstgroente op het bord zien. Hoe binnen omstandigheden werd zien werkje matten maar de finale? Wat voor tiert krijgen ze? Wat voor tiert krijgen ze? Ze goed om de twaalf heel oren de tiert. Maar ze beginnen voorbereiden, vakgerucht, hooggerucht, nijgerucht. En dat meisje, dat is wel pittig, ja. Ja, je moet voor alles van nul maken, dus het is niks kant-en-klaar. Het enige wat ik klaar zet zijn een paar bouillons. Hè. Die kosten natuurlijk meer tijd om dat voor te bereiden. Ja. Dat zet ik klaar voor ze. Maar ze moeten van nul, van scratch, moeten ze alles gaan maken. Dus dat is nog wel wat werk. Ja, en dan echt planning meidje is heel belangrijk. Ja, en dan moet alles. En daar komt het wel op om, die planning. Ja, dat is heel belangrijk. Daar rennen ze wel heel iets in doen. Het is nou net alleen nog maar een vakgeruchtje. Nee, het is nou een compleet diner met voor een meidje, voor jouw gasten. Ja, ik zeg altijd maar, een man kan één ding tegelijk, een vrouw twee dingen tegelijk en dan komt drie dingen tegelijk. Oh. Nou, dat is Michel. Dat is het eigenlijk, ja. Hoe worden ze nou beoordeeld op die finale opdracht? Daar let je hem op. Vaak wil je eigenlijk te veel doen. En ik vind eigenlijk als kok moet je nadenken wat je niet toevoegt in het eten. In plaats van wat je er wel aan toevoegen. En dat wordt wel eens vergeten. Oké, daar is de kandidaat denk ik wel wat moeite mee. Ja, je ziet heel veel wat we gezien hebben in de voorrondes. Ze wil soms ook wel eens te vol als je in litten. Ja, een hele borden helemaal vol. Dus ik van nou, rustig. Want als je iets heel eenvoudigs maakt, is het heel goed te proeven. En dat is veel moeilijker. Dat is dus wat er makken worden moet. Een compleet treien-gongen-menu. Dus een vakgerucht, haatgerucht en naaigerucht. Vanzelfs moet dat zo vol mogelijk makken worden van producten uit eigen streek en seizoen. En moet het volslijn toch de finalisten zelfs makken worden. Dat moet allejaar in 2,5 uur gebeuren. Van begin aan het eind. Wow. Wat mooi. Kandidaten mij thuis niks in het varkleermeidje. Alles mat op de finale dag dingen worden. Wat vind je hem van uw finalisten op nota? Ja, ik vind het toch, de lat lijkt wel heel hoog. Ja. En de finalisten lees ik mooi bij elkaar. Dus het wordt wel een hele mooie strijd, denk ik. Het spannend. We zijn begonnen met de beste amateurkok. Maar eigenlijk wat we nu met deze 3 kandidaten gaan zien volgens mij, hè, want we hebben echt op deze manier geselecteerd, dan praat je eigenlijk over professioneel. Dus ze kunnen voor mij echt alle 3 al een restaurant beginnen. Dus je bent heel tevreden, of eigenlijk meer dan? Ja, maar ik ben heel benijd. Ja, ben ik heel benijd en eens keer wat we nu aan krijgen. Ja, en wat ik ook knap vind, ze kijken ook echt wat we hier in Friesland te halen hebben. En dat is nogal veel. Dus je komt niks tekort hier. Dus je kan echt alles doen wat je wil. En het komt er uit Friesland ook nog. Hè? Zowel uit de Waddenzee, als op het land, als eigenlijk gewoon de rest en van de zelfs in Glas, denken ze mij. Ja, het wordt heel spannend. Ik ga er zien hoor. Ja. Bij je? Ja. Om de kandidaten zo goed mogelijk te trainen voor deze megaklus, maaien ze een dag stage rinnen in de Heren van Hariksma. Het restaurant van Landgoed Lauswold in Beestersweg.
Hier kennen ze letterlijk in de keukenmachine en haar voorlichtje litten troch chefkok Arjen Bisschop en directeur Mark van Gulik. Kijk, ik heb bijvoorbeeld hetzelfde met haas. We doen bijvoorbeeld heel veel haassaus met saus royale. Kijk, dat is met bloed gebonden natuurlijk. En dan eigenlijk moet je de gast daar een beetje de keuze maken. Dan denk ik wel niet klaar is. Michiel wil als vakgerucht een bouillabaisse maken. Dat is een oeroude manier om verschillende soorten vis bij elkaar heel stadig te sieren. Hij leidt zijn plan met de professionals. Bouillabaisse, er zit altijd wat Pernod in, daar zit wat... dat zijn echt smaakmakers, hè? Nolly Pernod. Ja. Dat is een beetje dat anijsachtige. Wat ik nog zit te denken, je wil er toch een beetje een Friese touch aan geven. Je zou eventueel ook kunnen kiezen voor wat sterrenanijs bijvoorbeeld. Hè? Dan krijg je wat frissige smaken erin. Ja. En dan je hoofdgerecht, dat intrigeerde me ook al zo enorm. Stamppot boerenkool met de tartetijn van rode ui. Nou. Ik zit even te denken van, moet je het zo moeilijk maken? Met heel veel smaak, hè? Boerenkool is uitgesproken smaak. Ja. Die tartetijn van biet is natuurlijk uitgesproken. Ja. Die stoof. En je had het net over spekjes. En toen schoot er bij mij ineens iets binnen van speklap. Maar dan echt gewoon een speklap. Ja, ik noem het zeg maar gelijk de lekkerste speklap die er is. Weet je wel? Gewoon een dik vet varken. Weet je, gewoon een klein stukje spek. Gewoon mooi krokant bakken. Als je dat hierop legt. Ja, als garnering. Bedoel je de tartetijn? Ja, op de tartetijn. Als zijnde het vlees. Maar dan een klein stukje, weet je wel. Hier zo'n mooi stuk spek op. Michiel had hem op nota litten als een kok die altijd heel rustig bleef en de boel goed onder controle had. En Ian die het gewoon heel lekker eten met je kind. Wat mij betreft heb je nu echt de kokkeltjes en schimmen is echt een garnituur gebruikt voor deze groenten. Dus dat vind ik eigenlijk, dat vind ik echt verwerkt in de groenten, ja. Dat vind ik echt Oké man. Dat is super spannend dit. Dus uiteindelijk waren we erg enthousiast over je heel de bereiding. Technisch gezien, smaaktechnisch gezien, presentatie. Heeft het zin om de finale? Ja, ik rol nog dan. Ja, dat vind ik mooi. Dat hebben we al drie wel. We zijn er heel druk eigenlijk alle drie, maar we hadden er alle drie wel nog om te litten en hoe wat. En we hadden alle drie ook van, nou, als we nou in eerste worden, tweede of derde, dat is echt prima. Wij litten zien wat we kennen. En dan is het echt clear, dan is het echt prima op die manier. Dus dat is echt wel mooi erom. Wat is die grootste zwakke punt? Dus je het meest zien doen. Nou ja, een zwak punt is, ik maak heel graag inderdaad mijn smaken ondergang, maar heel vaak maar het heel lang staan. En dat kan net, dus ik moet heel erg omschakelen van ja, het moet binnen een bepaald tijdsbestek moet het gebeuren. Ja. En kan dat ja of nee? Dus en mijn zwakke punt denk ik ten opzichte van de oren. Ja, ik skil wel minstens te zien hier, maar de twee oren, dat is gewoon te zien hier ervaring die ik mis. Bij het rijgongenmenu moeten de finalisten ook voor bijpassende wien zorgen. Michiel krijgt advies van de sommelier van Lauswold, de wijnkenner. Els Ameler en komt uit Terra Alta. En dit is een wijn die heeft juist complexiteit, hele mooie volle smaak, kruidige afdronk, frisse zuren en het heeft ook een behoorlijk hoog smaakgehalte. Dus ik denk dat het erg goed gaat bij de bouillabaisse. Voor het hoofdgerecht verder nog niet helemaal over dat ik had eerst een stoof met bokbier, maar daar ben ik van afgestapt. Dus ik wil graag iets maken, een stoof met runderpoulet. Kijk, wat heel leuk is hier dit toevallig. Dit is een Chianti Classico. Het is heel sappig. Het heeft echt heel veel smaakrijkdom. Het is ook heel intens qua smaak. En ik denk dat dit een heel mooi combineert. Waarom? Omdat je toch wel mooi die vettigheid van die poulet krijgt. Hoe graag wil je winnen? Ik wil ook graag winnen. Ja, ik dacht net mij om treden te worden. Ik ben nou iedere keer weer tweede en uiteindelijk ben ik treden worden. Nou ja, dat is mooi natuurlijk. Ben ik al heel wiers mee. Ik wil grutsk op mezelf. Maar ik wil mij om te winnen.
Evert is vooral bereid naar de verschillende technieken van het koksvak. Die zal direct hut nedergaan, want ook het finale werk moet weer van 80% uit groente bestaan en mij maar van maximaal 20% vlees of vis wezen. Was jij van het? Ja, die ga ik niet maken. Ga je niet maken? Ja, zeker ga ik niet maken, want ik wil, het wordt te veel vlees. Het wordt te veel vlees. Dus maar ik heb er nu toe nog geen vlees gezien. Ja, balkenbrei. Alleen een balkenbrei? Ja. Dus die ga je zelf maken? Ja, die ga ik zelf maken. En dan red je dat in 2 uur? Ja, dat heb ik getest. Ja? Ja, dat red ik goed. Ik laat hem terugkoelen in de vriezer. Ik heb de aardpeer erbij. Ja? Dat twijfel ik nog even over. Ik had eerst weer een krokantje, maar die heb ik al een keer gebruikt. Zeg maar een ander gerecht, een kantje van de aardpeer. Dus ik wil eigenlijk schorsen neer gebruiken. Dus ook een mooie oude groente. Ja. En daar een mooi krokantje van maken. Je krijgt echt wel een groentegerecht met een klein beetje vlees. Ja, het is de opdracht dus om de vlees in de bijrol te zetten. En ik wil eerst een techniek toevoegen in het vlees. Nou, die technieken pas je absoluut toe in de groentes inderdaad. Wat ik erbij heb gedaan nog, dat is spitkool. Het zijn allemaal oergroentes die ook hele authentieke smaak hebben. Dat kan ook, en dat is moeilijk om dat op papier te beoordelen, maar dat kan ook averechts gaan werken, dat het te overheersend gaat worden. Snap je wat ik bedoel? Maar het was mooi subtiel. Oké. Heb je nog vragen? Nee, eerst niet. Van de 3 kandidaten liep het Evert het meest serieus met het vak dwaande te wezen. Hij wil alles in de perfectie beheersen. Sorry, waarom doe je dat? Omdat ik de presentatie zo gemaakt heb dat hij... Je hebt het echt opgebouwd dus op deze manier. Evert weet wel op wat voor plakje eindig je wil. En dat is in elk geval net op het zwadden. Liefst eerste, maar ik dan niet eerste word, wil ik liever derde worden. Want dan denk ik, ja, weet je, dan heb ik er alles aan gedaan en ik zet iets neer waar ik achter sta. En dan is het een kwestie van smaak. Maar als je tweede wordt, heb je dan, ja, waar heeft het dan in gezeten dat ik dan net niet eerste ben geworden? Dat geeft toch niet dat fijne gevoel af, dan word ik gewoon liever derde. Waar komt die gedrevenheid bij? Ja. Was het overal de beste in wezen? Ja, eigenlijk wel. Waarom? Ja, dat zit denk ik in je. En soms is dat wel eens een beetje te. Dan blijft dat maar door je hoofd spelen. Wanneer wordt het te? Als het een obsessie wordt. Als ik er s'nachts ook nog mee bezig ben. Heb ik nu ook, want ik ben s'nachts bezig met koken. Dan ben je weer met maar de finale opdracht? Ja. Nou. Ik denk als jij gaat werken met al die vergeten groenten, dus met die kooltjes en met pastinaak, topinambour, noem maar op. Dan zou ik echt gaan voor een wijn die juist een balans vindt met de balkenbrei, maar ook met de aardse ondertonen, zeg maar. Omdat het wat een lichtere wijn is, zou ik hem misschien nog wat licht koelen. Dus tussen de 12 en 14 graden dat je hem dan gaat serveren. Ja. Ik denk dat hij dan het best tot zijn recht komt. Ja, nou dat gaan we proberen. Ja, ik dat af en toe ook wel eens, dat wil ik toch wel vaker gaan doen. Dus kijken we toch hier of daar in een professionele keuken is wat mee kan draaien. Toch wel, hè? Ja, maar oorleiding van tafel 8? Nee, daarvoor ook al wel hoor. Ik heb ook wel meerdere keren met allerlei soorten workshops. En weet ik veel, kom je ook wel in professionele keukens terecht. En ja, weet je, dat is gewoon een soort thuisgevoel wat je er hebt. Dat voelt gewoon fijn om daar te zijn. Maar kun je indenken dat het ooit die stap dan toch nog maatjes is? Nou, dat weet ik niet of ik die stap ooit nog maken zal. Ja, mijn hart zou dat wel willen, maar... Ze zijn het door. Warm maken. En een berg, die hebben we even gerookt. En ik zal de pink, dat is niet wel de winst van het met soja, met mandarijn. Met yuzu, ze doen niet zoveel van de dressings. Gesina had wilde plan. Haar haatgerucht moet makken worden met knien en het vakgerucht met iel. Paling in kleine blokjes er doorheen en nog wat grotere stukken zo door wat. Paling moet je eigenlijk bijna helemaal niks aan doen. Maar er zijn 2 dingen die paling nog lekkerder maken dan dat die al is. Als je een heel klein beetje citroenschil over die paling heen doet en een heel klein beetje gehakte peterselie, heel fijn gehakt, krijg je punt 1 visueel, kleur krijg je mooie. En dan komt die paling in één keer, boef, die komt nog mooier tot zijn recht. Hoofdgerecht? Daar loop ik nu dus een beetje tegenaan, want als ik konijnenbout ga doen, wat ik echt in mijn kop heb,
dan kom ik niet uit. Want die konijnenboot is zo dominant. Ja, dan krijg je wel heel veel. Dan krijg je zo'n schaal groente erbij. Precies. Konijn is heel lastig. Dus als je naar die 80-20 toe moet, dus die hele bout, en je gaat hem hier precies op zijn kniegewricht zeg maar doorsnijden, dan heb je alleen nog maar die dij. Ja. Er zit het meeste vlees aan, dat is ook het meest sappige. Maar dan heb je al dit weg. Dus dan ga je naar die 80-20, ga je in ieder geval al een stukje beter werken. Ja. Ik weet niet of ik het red qua tijd. Het scheelt als je hem al weer doormidden haalt. Dat scheelt absoluut. Het scheelt ook als je hier... Nou, dat scheelt niet zoveel trouwens. Dit moet je in 2 uur moet je dit wel gaar kunnen krijgen. Die heb ik wel. Wat belangrijk is, wat een tip is om hem sneller gaar te krijgen, is om hem zeg maar, gelijk als eerste als je begint die bout om met mosterd in te smeren. Dan gaat dat zuur, dat gaat er ook nog eens een keer intrekken. Eventueel even aanbakken om en om. En vervolgens in een vacuümzak te doen met wat specerijen erbij, eventueel wat vet erbij, zodat die niet droog kan worden. En dan in die reunen gaar te maken. Dat zou je eens kunnen proberen. Ik denk dat je dat wel binnen 2 uur haalt. Gesina. Ze begon wat onopvallend om tafelachtje. Erg lekker. Cranberry is ook leuk inderdaad, maar dat pitje erin. Ja. Mooi groente. Ze vinden het heel interessant. Maar haar haatgerocht liet ze van haar spreken toch een heerlijke smaak te combineren met een minder presentatie. Ik heb wat goed te maken hè, met mijn boerse presentatie van vorige keer. Maar met haar naaigerocht sloeg ze keihard ta en eindigde ze zelfs boppen Michiel en Evert. Oh, wat mooi. Wat leuk om te zien. Maar dat stelt haar nog allerminst gerest. Volgens mij best ook een heel soort wond experimenteren. Ja, absoluut. Ja. Want wanneer wist wat het precies worden gaat? Volgende week vrijdag. Of ja, de dag voor de wedstrijd. Ja. En dat is wel de manier voor die, om het zo... Ja, dan heb ik Als dat die druk dichterbij komt, dat het dan helderder wordt? Was het maar niet zo. Ik had veel liever dat ik het nu exact wist en dat ik het maar kon oefenen op tijd. En vooral de tijdsdruk en de smaak. Maar zo is het niet. Ik ben bezig en dan denk ik, oh, maar dit is ook leuk. Oh, dat is ook leuk. Oh, maar dit is ook leuk. En wat is dat dan? Is dat... Ja, dat is al die... Nou, misschien ook wel een stukje onzekerheid daarin. Dat ik niet helemaal zeker ben van of het perfect is wat ik maak. Ja, dat zou best kunnen. Ja. Mijn hoofdgerecht, dat wordt konijn. Ja. Gestoofd in bier waarschijnlijk. Ja. Of ik ga hem sous vide bereiden. Ja. In ganzenvet. Dus die 2 opties. En dan dacht ik dat het misschien als ik hem in bier ga bereiden, dat het heel leuk is om een biertje te serveren aan tafel. Ja. Maar dan weet ik eigenlijk niet als ik hem in ganzenvet ga doen of dat dan ook slim is. Ik zou met ganzenvet absoluut geen bier serveren, want vet en bitter dat is helemaal niet lekker. Ja. Konijn heeft natuurlijk wel een hele eigen smaak van zichzelf. Dan zou ik gaan voor een mooie Italiaanse wijn, iets van Sangiovese. Of ik zou gaan voor een mooie Bourgogne Pinot Noir, maar dan wel licht gekoeld. Spätburgunder, Duitsland. Dat soort wijnen zou ik dan echt adviseren om daarmee te gaan werken. Want dan hou je de konijn in ere, maar dan heb je wel hele mooie zachte structuur van de wijn. Die hem heel mooi in harmonie en in balans houdt. Okay. Ik ben nog spannende dagen, heb ik het idee. Hele spannende dagen. Ja, ik heb nog heel wat te doen. De bereiding aan tafel. Hoe ik dat voor elkaar krijg als ik heel zenuwachtig ben. Want wat gebeurt er dan, Marius? Nou, als ik echt zenuwachtig, het begint wel te trillen. En het meest vervelende is dat ik ook nog onzin ga verkondigen. Ja? Ja. Hoe werkt het dat? Dan begin je te zwetsen. Ja! Annemarie Prins van het Jereveen is de laatste die het een plakje verzinnen had in de publieksjury. Zij mij na je weekend het finale werk mij beoordelen. En de Berenburg, die komt vanzelfs uit Amsterdam. Het uitserveren van de geruchten wordt na je weekend een belangrijk onderdeel voor de finalisten. Daar valt nog een en oor in bij te spiekeren. Misschien kun je je nog wel herinneren als je vroeg naar een restaurant toe ging, had je hier 26 rijen bestek liggen.
En dan moest je van buiten naar binnen gaan eten totdat je op een gegeven moment het laatste bestekje had. En dan wist je ook wel wanneer je klaar was. Tegenwoordig leggen we helemaal geen bestek meer neer en wordt eigenlijk per gang het bestek ingedekt. Maar er zijn altijd wel dingen waar je rekening mee moet houden. Hè? Zoals je bijvoorbeeld, ik weet dat jullie straks gerechten moeten gaan inzetten. Hè? Doe dat altijd vanaf rechts. En ga het niet vanaf links doen, want dan druk je hem eigenlijk met je arm bijna de gast in zijn gezicht. Nou, dat is een regel, dat moet je dus nooit doen. Dus altijd vanaf rechts, daar kun je mooi breed uit indekken. We schenken dadelijk iets bij de gerechten die we uitserveren. Ja. Die schenken we denk ik ook vooraf in, voordat we het gerecht uitserveren. Je pakt hier op je side table, je pakt je glas. De wijn die jij gaat schenken, schenk je hierin. Je ruikt zelf al een keer, je neemt zelf al een slok, je proeft hem al. Je herkent die smaak. Is dat de smaak die je 2 dagen geleden thuis ook had? Ja, prima. Dan schenk je hem in. Wat een zootje dan? Ja, voor de eerste keer heel goed. Dus ik wil jou even een tip geven. Want kijk wat er nu gebeurt. En misschien kun je dat goed zien met die vinger en die hand. Kijk, wat ik deed was het bord zo vasthouden met deze 2 vingers. En deze duim hierop. Dus dan heb ik met 3 vingers dit bord vast. Dan heb ik 2 vingers over. En die 2 vingers die zorgen ervoor dat er een soort bedje zijn om dit bord op te zetten. Maar wij moeten straks 4 personen bedienen. Hoe doe je het met 3 borden op één arm? Je houdt er meestal 1 in de rechter en dan hoor je Ik zal jou heel eerlijk zeggen, dat ga ik je niet leren. En dat heeft te maken met het feit, kijk je ziet, ik ben vroeger ook kok geweest. Oh ja. Bij mij mocht de bediening nooit meer dan 3 borden tegelijk lopen. Het kan wel, en ik kan het je ook wel laten zien hoe dat dan gaat. Maar dan gaat het dus inderdaad zo. Kijk, en dan heb je er hier 3. Maar dan gaat het altijd ten koste van de kwaliteit wat er op het bord ligt. Want je ziet, dit bord ligt een beetje scheef, dit bord ligt een beetje scheef. Dit bord ligt een beetje scheef. Dus bij mij mocht de bediening nooit meer dan 3 borden tegelijk meenemen. Oftewel, 1 zo, dan kon je ze goed recht houden. En je derde bord zo. Zoend vorige weken weten ze dat ze in de finale zitten. Nieuwe weken matten ze er steen. Sterker en beter als eer. Ze hebben 2 weken de tijd dus om haar te rieden. Thuis hebben ze al om het praktiseren en om het oefenen in West. Ze hebben op Lauswold 4 traind. En nou, is er nog 1 moment dat ze pakken kunnen. Juryleden Ipi van der Leij en Albert Kooi zitten klaar om de plan die de finalisten hebben te bepraten. De stampot boerenkool met tarten van rode ui. Ga ik proberen en ik vind gewoon, het wordt mij te sweet. Ja. En ik vind dat heel gevaarlijk. Ik had een paar keer, en ik krijg ten eerste net mooi op het bord en ik krijg ten tweede, vind ik het gewoon te zwietig. Als je siepels naar oors omzet, als je geen hunning broekst. Want siepels worden natuurlijk van zichzelf zwiert. Ja, daarom, dat zou ik nog kennen. Dus inderdaad het hele zwierte gedeelte fortlitten. Dat is nog een optie die ik uitziekje wil. Ja. En dan inderdaad een tarte tartin, tomaatje of een soort tarte tartin. Ja, ik vind namelijk het idee erg leuk. Ja. Het is een en hippe als manier. er omheen bouwen eerst inderdaad. Of dat je boerenkool oorsbroeks, als het, nou, ik weet niet, frituurst of dat er een salade van maakt. Je kan het even stoven met een uitje. Mijpen met een spekje en daar de aardappels gewoon los bij doen. Dan heb je heel dat stampeltodee heb je niet meer. Nee. En dan wordt het een heel aangenaam gerecht door. Ja, maar daar word ik frisser van. Ja. Nou, volgens mij heb je dan een hele mooie combinatie gemaakt. Ja. Alle 3 de gerechten. Vind ik op papier, het ziet er heel leuk uit. Ja, maar dat is inderdaad wel het hoofdgerecht wat minder zwier maakt. Want alles bij elkaar wordt, het is te dan wordt het machtig. wat verfijnder ook om het uit elkaar te trekken. Dus minder dan een hutspot. Ja, ik snap hem inderdaad. We beginnen dan aan de slag. Ja, nou, het ziet er verder hartstikke leuk uit. Dankjewel. Ja. En succes. Ja. Dankjewel. Dat was een heel mooi fris en delicaat voorgerecht, vind ik. En ik vind eigenlijk ook het salés, ik heb bier dit nice zag, vind ik hem te vol op body en te vol op pit. Heeft u hem wel eens geproefd? Ik ga hem wel spelen, ja. Ik had weet een hele lijn van het wit, dan is het vooral wat zwaarder. Ja. Ik zoek die van wat roggebroodjes, dat zuurder is goed, maar ik denk dat die mini-zeebaar is dat hier overheerst. Het kan voor de zeebeer is of voor de oester. Denk ik, maar nogmaals, ik kan het alleen maar van papier aflezen. Ik denk dat zowel de roggebrood als het bier een beetje de overhand kan krijgen. Dat zou kunnen. En dat gaat wel heel mooi samen. Maar voor de vis vind ik het schande. Ja. Ik heb een beetje zoiets van no goods, no glory. Ik heb een hoofdgerecht en ik ga eens een keer wat anders doen. In plaats van met vlees en het is slachtmaand, november. Dus ik heb gedacht, je kan vlees bakken, braden, je kan het stoven, je kan er alles mee doen. Alleen ik wil er een techniek aan toevoegen. Dus zeg van, en uit grootmoeders tijd, ik ga een balkenbrei maken. Ja, daar raak je me echt mee. Ja, het is van oorsprong is het natuurlijk slachtafval, maar daar zit natuurlijk iets meer verfijning in. Wat is afval? Dus ik gebruik wat kleintjes stoofvlees erin, en lever en vetspek. Bloed? Nee, geen bloed. Maar dat is principieel niet. Oké. Principieel eet ik geen bloed. Nou ja, dus dan wordt het hoofdgerecht en het nagerecht
Ja, maken we bavarois, mousse, Frieske duimkes. Lekker. En dan gaat een lekker gezoete pastinaak, kleine stukjes pastinaak op. Hier stond jij de broek, hè? Pastinaak? Ja, in het hoofd. Maar daarom is het wel leuk om op een andere wijze terug te laten komen. Dus dat... Het is mooi, pastinaak in de dessert past heel mooi, zeker met chocolade. Ja. Dus zou je daar problemen mee hebben als dat in het hoofdgerecht komt? Als het wel een hoofdmoot krijgt in je onder of in je gerecht, dan zou ik er moeite mee hebben. Ja. Het is een dubbelure in feite. Ja. En als het inderdaad totaal anders overkomt, dan mis je het niet. Kijk, ik vind, want je hebt het in de appeltje wil je dat doen. Ik vind een pastinaak ook niet zo sprekend qua smaak. Maar goed, daar kan ik toch nog even mee schuiven. Speel daar even mee. Ja, daar ga ik even mee spelen nog. Nou ja, dat is hem denk ik zo. Fantastisch. Nou, kijk maar uit. Ja. We zien je volgende week. Ja, graag. En, ik heb er heel veel zin in. Met heel veel succes. Ja, dankjewel. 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 Ik heb een vraag over het voorgerecht. Ja? Ik heb daar staan aardbeiensalade met IJsselmeerpaling. Nu zit ik een beetje in vertwijfeling of de paling nog wel verantwoord is. Dat is een hele goede vraag. Ja, want dat vragen ze mij ook altijd. Ja. En we hebben meer vissers in Friesland die op een duurzame manier paling vissen. Maar dat wil zeggen, ze beheren de wateren hier in Friesland. Ja. En daardoor mag je zeggen dat het een duurzame vorm van vissen is. Okay. Ja. Omdat ik vind ook weer bij onze cultuur hoort eigenlijk gerookte paling. En paling is eigenlijk het allermooiste. Ik vind paling de allermooiste vis die er is. Ja. Alleen er is heel weinig van. Ja. Dus als je aan mij vraagt, zou het verantwoordelijk zijn, mits je het in een kleine hoeveelheid doet? Ja. Dan hadden we het over een tafelbereiding. Was een van de opdrachten. Ja. En die wil ik mogelijk in het voorgerecht doen. Aangezien er best wel veel spanning staat en ik niet heel erg handig ben. Dus tenminste dan, hè, de trilhandjes. Dus daar wil ik eigenlijk de soep, daar wil ik iets mee doen. Wat? Ja, dat ga ik nu de juiste woorden voor zoeken. Want er is een naam voor, dat is zo'n koffieding wat je doordrukt. Ah, zo'n press. Ja, die. Dat wil ik gaan doen met de aardbeien. Maar of dat lukt... Wow, hou je vast. Ja. Dat lijkt me heel spannend. Ja. Nou, fantastisch. Ik denk dat je het op papier fantastisch hebt bedacht. Ja. Nou, nog even dicht. Maar je hebt ons elke keer verrast. Dus stel ons niet teleur. Nee. Ja, maar het is keer weer prachtig vooral opmaken. Ja, toch? Ja, super. Ja. Dan weer een plaatje. Daar heb ik ook wel... Put ik ook wel moed uit. Ja, dan heb je echt een plaatje. Ja, dat doet er heel goed gedaan. Dus hou je vast, zelfverzekerd blijven. Ja. En dan ga maar voor de hoofdprijs. Right, spannend hoor. Heel spannend. Ja, daar staan we dan. Wij kennen nou niet meer van uw finalisten dwan. Het is nou onharden zelfs. Ze hebben nog een week de tijd om de plan uit te werken, bij te stellen, om te passen misschien nog. En dan zal het nieuwe week alle jaar in de keuken gebeuren matten. De finale. Ik had er zin in, de jury had er zin in. Op naar de finale van Tafellaagje Oorwieken Sneun, Omroep Friesland. En dan.